Ja, wat bijzonder is, heel bijzonder is dit jaar, is dat we voor het eerst in de buitenlucht hebben kunnen werken. Dat is eigenlijk een wens die we al heel lang hebben. Maar omdat we altijd midden in de stad zitten met Noorderlicht, ja, kan het gewoon niet, er is geen ruimte voor. En ja, door dat museum en de prachtige ligging hier hebben we voor het eerst de kans gehad om in de buitenlucht een enorme installatie neer te zetten. Ja, daar ben ik al heel erg blij mee. Uit meer dan 100 instuurings binnen 115 fotografen uitzocht van Noorderlicht. Wij brengen jou maar een paar daarvan in de kunde. De Australische Catherine Nelson broekt haar ondervinding in de filmindustrie bij haar foto's. Ze ziet een hele soort foto's en maakt er op de computer dan een naaibeeld van. The work begins at home in the computer, and that each work can probably take it takes about a month to do. I use the latest software to combine these photos and paint them together digitally. I call myself a painter with a camera. I don't feel I look at the world like a photographer. I feel like I look at the world like a painter would look at the world. And when I create a work, I'm creating a work in the same way a painter would create a work, rather than a photographer. So photography is just a medium in that respect to express my creativity. I'm completely in control of where things are, the choreography of the image, also the perspective of the image, what comes closer, what's further away. Here, this is a very large willow tree. This is a small bush, but in fact, it gives the impression of a perspective play. This should be further away than it is. In Drachten hing het werk van het duo Sjoerd Knibbeler en Rob Wetser. Strakke foto's van bonsai-bjemkes. Wij zijn in 2009 een bonsai-kwekerij binnengekomen, toevallig eigenlijk. En dat was iets wat ons zo aansprak, dat we dachten, ja, hier willen we meer van weten, hier willen we iets mee doen. En zo is het project langzaam gegroeid, vanuit een interesse in bonsai en de bomen en het fenomeen, naar een project wat we ondertussen over de hele wereld fotograferen, wat gaat over de mens en zijn relatie met de natuur. We inspireren elkaar ook zeker, maar dat zit meer in de voorbereiding. Uiteindelijk als we de foto maken, dan weten we al vrij goed wat we willen. Maar daarvoor, dan hebben we heel veel besprekingen en dan is er inspiratie, denk ik. Tony Hafkenscheid emigreerde naar Canada en was troffen door de natuur van de Amerikaanse West Coast. Voor zijn foto's broekt hij een bijzondere techniek. Ik dacht eigenlijk altijd dat dat landschap heel erg op mijn treinbaantje leek, waarmee ik als kind eigenlijk speelde. Dus eigenlijk dacht ik gewoon, nou, de juiste oplossing is gewoon, ik fotografeer het net alsof het een treinbaantje is eigenlijk. Dus ik gebruik daar een speciale camera voor en dat is een techniek die heet tilt-shift. En wat je eigenlijk doet is, als je een foto hebt, een soort vierkantje, dan kan je eigenlijk op een heel klein stukje gewoon scherp stellen. En dan wordt de rest eigenlijk heel erg onscherp. En dat trucje, dan op een of andere manier is een soort optische illusie. Dan denk je eigenlijk meteen aan miniatuur. En dat is dus het trucje eigenlijk. Noorderlicht staat voor verhalen vertellen over de wereld waarin we leven en voor goede fotografie. Het is eigenlijk het raakvlak tussen documentaire fotografie en kunstfotografie. Daar zitten wij altijd in. En dan per jaar schuif je een beetje of de ene kant op of de andere kant op. En dit jaar is het wat meer naar de kunstfotografie geschoven. Volgend jaar kan het weer meer richting documentaire gaan. Maar dat grensvlak is waar wij voor staan. Goos van der Veen ging op lettere leeftijd op wintersport. En wat hij zegt, weer heel wat oors als het beeld dat er in de glimmende folders zien hier. Ik viel eigenlijk van verbazing om te zien op wat voor enorme schaal, wat een enorme industriële activiteit het bijna is. En ik dacht ook van, ja, die verbazing die ik nu voel, die moet ik ook meteen gaan gebruiken om dat te fotograferen. Want als ik zelf ga leren skiën en ik word zelf een skier, dan is het ook weer over. Dan zie ik het als normaal en dan, nu heb ik nog de frisse blik. Wat ik zelf altijd heel belangrijk vind aan een foto is dat het moet niet alleen het grote geheel laten zien,
Maar ik vind ook de details heel erg belangrijk. Mensen die onder een dekentje zitten, een man die pannenkoeken aan het bakken is, maar ook zijn tafeltje mooi versierd heeft met bloemetjes. En een grote pot Nutella, al dat soort dingen vind ik behoren tot de kwaliteit van een foto. En hoe meer van dat soort kleine dingetjes in een foto zitten, hoe mooier ik hem vind eigenlijk. In het museum Willem van Haren op het Jereveen hing het werk van de Duitse fotografe Sonja Braas. Ze wennet en werkt in New York. Ze bouwt enorme beelden in haar studio en maakt er dan 1 foto van. En daar werkt ze soms wel een jelle hier aan en er komt geen computer bij te zien. Ich arbeite analog, einmal weil es in meiner Arbeit sehr viel um Wahrheit und Vertrauen geht und ich das erst brechen will, nachdem man erstmal dem Bild glaubt. Wenn man von Anfang an davon ausgeht, dass es digital gemacht ist, ist dieser Moment des Glaubens auch direkt weg. Ich möchte gerne, dass man erst dem Bild glaubt. Was mich interessiert hat, also die ganze Serie befasst sich mit Desastern, natürlichen Katastrophen als auch menschengemachten Katastrophen und natürlich auch dann so der Effekt, den es dann auch auf Menschen haben. In dem Fall wäre es halt ein Flugzeug, was in einen Sturm kommt, was über einem Flughafen entweder gerade landen will oder gestartet ist. Op Noorderlicht is om het zo'n oktober nog van alles te beleven. Op de website staan alle activiteiten.